Time lang. Awan ba sa lani fa no? Ne mi bro ay man asma. Ukam sugyam. Ek mo barat ni chopi. Ya nam siya bro. Okay bro. Ja, Zo kort ja, maar het fokkelt zo aan. En nou strikt je het hier niet wat mensen waarom maken die. Okay, ne nakakataya. So, Ja, zo. kaya mi bro sa niya para man nomor ay ni. Nee, het hier weten wat klaar maar ja, mijn kinderen gewoon zeggen wat zoeken we dan niet. Ek weet mi bro, ons ni lani siya si. Ja, zo. Duidelik. Ja. So, makagi as dia para man nomor sini. Kan di nomor korek sini. En ek get iets op my. Ja, maar kom zo met enige tijd waarom man. So lang. Dat is net. Zaman. Ja. Kom bana. So Melanie. Sap maar awan sap na. Awan sa lani nog gekomen. Ja, hij het nog gekomen mi bro. Van wat zoek je onze lijn? Hier moest je gespannen voor ons. Wie span je? Nee, awan fuck so met me okay. Ja, Weil het is nou man. Weil het is nou man, hij let nog taki bana. Fuck Ja, mi jongen. bro. Fuck you. Ja, fuck jij ook. Ja, fuck jou mi bro. Nou, Kaya. Nou, jelle mo ilan no mas na stama wat yak handala na. wat zo ook dan fucking vloeien nee hoor. Nomor sukses. Dala sini. Waar is ons? Salut. Itsuk. Nah, nomor pang sini. Makay nah isuk ka pa wa sini. So, Ja, maar waar is de laan ook alweer? ja kas nilani yo kijk me bro. Men is van gisteren ook weg. Kijk. Dan zijn nilani gaan zoek man. Sini. Zijn nummer is. Zijn nummer kry. Ja. Salut me bro. Kijk. Ja, mijn laan, waar het laan, ik toch weet waar dieren ons was, Pieter, vertel die man. Ay gimilani sa ano bro wa kom suga sini. Now kay yun sa mazabi ang sa flex sini. So ayang ba sa klump kak sini. Milani. Mabone di ay mo kang para ama ang sini. Was na. Ah Milani.
Ja, sana po dala mo. Ja, Melanie. Dus ken ik die brand, ik kom met die, ik kom vragen waar ze laan en wat. Hij komt hier, hij zoekt het op. En het gepraat van wat, tomaatje man. Maka je Melanie. May ba't nauhan klap Melanie sini. Kino hayang nauskit ko sini. Lanit kaya nomor ka Melanie sini. Sana tayo namakan ko kay Melanie. Was niet, ik moest job houden. Ja, Lani. Was niet, gaan de laven doen, ja, boer moest man. Als dat niet zo is, voor mij niet. Was niet. Puta 041 Shaggy 101 Oké. Loyalty Records. Ons doen het vir die uit. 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 Recht bouw de middel. Ja, bro. Wie is hier? Pladak. Melanie. Meneer. Oh, wait. Nou weet ik krabo. Voor 17 middel. Ja, bro. Ik zie man. Deze Lani zit om viva. Lani. Oh, is die echt een video? Ja, ik vond er ook niet. Nee, as. Kan je zien? As zo. Oh, ik kan de boes maar uit. Leuk. Dus maar. Yes. Ik kan maar nog vergeten, maar hij roept de bang stroom. Ja, oei. Smaak niet, maar zit maar. I got murder on my mind. Yellow tape around his body. It's a fucking homicide. His face is on a t-shirt and his family's traumatized. I didn't even mean to shoot him. He just caught me by surprise. I reloaded my pistol, got me back and shot him twice. Laat ik recht nu. Ini recht di mi bro. Was? Wat is mij? Wat is die meer? Nee, kaya rin nung afara ba out sini talent. So narapak. Waar is van oudje? Tawati. As to betul betul smaja. Yellow tape around his body. It's a fucking